Dit is Rondje Regio met vandaag. We gaan naar het kamp En de Poel in Venray. Inwoners vertrekken voor projecten naar Zuid-Amerika, maar we gaan eerst naar Helden. Op 10 locaties in het land werd woensdag het Dalton-congres georganiseerd. Ter gelegenheid van het 90-jarig bestaan van het Dalton-onderwijs. Basisschool De Liaan is een van de scholen waar Dalton-onderwijs wordt gegeven en waar het congres werd gehouden. Dalton-onderwijs is een onderwijssoort waarbij de nadruk ligt op de keuzevrijheid van de leerling, samenwerking met andere leerlingen en de ontwikkeling van zelfstandigheid. Sinds enkele jaren wordt bij De Liaan deze onderwijsstroom toegepast. De voormalige directeur was op deze speciale dag aanwezig. Ja, ik vind het geweldig. Ik vind het geweldig om weer terug te zijn. We hebben er een paar jaar, ben ik erbij geweest, dat we daar heel hard aan gewerkt hebben. Ik vind het geweldig om te zien dat dat gewoon is voortgezet. En ik ben er 2 jaar uit geweest en om nu te zien wat het betekent, ja, echt chapeau. Complimenten ook voor de mensen die er allemaal aan werken. Om echt een Dalton-kindcentrum te kunnen worden, hebben alle medewerkers, zowel de leerkrachten als de pedagogische medewerkers, het Dalton-opleidingstraject gevolgd. Vervolgens zijn locaties bezocht door vertegenwoordigers. Nu wordt de school gezien als een van de voorbeelden in Nederland. Ik denk dat wij ook heel erg willen laten zien dat wij een DKC zijn. We zijn een van de weinige DKC's, dat wil zeggen dat het eigenlijk een kindcentrum is waar ook de kinderopvang in meegaat. Dus ook de peutergroep en BSO werken met Dalton. Ik denk dat de kracht van deze school, of in ieder geval het kindcentrum erin zit, dat zowel de kinderopvang als het onderwijs volgens dezelfde visie en dezelfde waarden kijken naar kinderen en kinderen zichzelf laten ontwikkelen. Ik denk dat dat een enorme kracht is. En ik bedoel, de 5 kernwaarden, we blijven daarop terugkomen. En zeker ook voor de toekomst denk ik dat de verantwoordelijkheid voor jezelf, in je omgeving en straks ook in de maatschappij, ja, dat een enorme kracht is. Je merkt best wel een groot verschil. Kinderen zijn heel zelfstandig. Als ik dit vergelijk met een aantal jaren terug toen we nog niet in Dalton school waren. Kinderen komen nou zelf met dingen die ze willen leren. Ze zijn veel meer bezig met hun eigen ontwikkeling. Ze willen zelf de uitdaging aangaan, zoeken ook die uitdaging, komen met vragen en wij proberen ze ook te prikkelen. Dus het is eigenlijk een wisselwerking tussen wat zij doen en wat wij doen. Ik werk zelf vooral in de BSO. Daar merk je dat ook. Kinderen kiezen wat ze gaan doen. Ze willen ook echt heel erg veel samen doen. Dus ze kiezen ook een maatje van groep 6 of van groep 7. Van vandaag wil ik graag met jou dat gaan knutselen. Dus op die manier worden de leeftijden heel erg gecombineerd. En is elk kind geschikt voor dit onderwijs? We hopen natuurlijk zoveel mogelijk kinderen dit bij te brengen. Maar er zijn altijd kinderen die toch andere behoeftes hebben, die andere structuren nodig hebben. En die passen dan niet zo goed bij dit concept. Dus niet iedereen is geschikt voor een Daltonschool. November 2019 werd ik benaderd door een zekere heer Eckstein uit Schaik in Noord-Brabant. En die vroeg of dat wij op de hoogte waren dat hier wel iets historisch lag. Ja, dat weten wij. Gaan jullie er ook wat mee doen? Nou, daar hebben we eigenlijk nog nooit over nagedacht. Ik ben Henk Wismans, voorzitter van het Rooklezer Merselo. En ik ben Jan Michels, lid van het Rooklezer Merselo. We staan hier in het bos aan de En de Poel in Merselo. Op een voormalig Nederlands arbeidsdienstkamp En de Poel. We hebben vandaag een rolleiding. We hebben een kleine expositie in het Venray's Museum. En bezoekers hebben we uitgenodigd om hier een kijkje te komen nemen. En met eigen ogen te aanschouwen wat hier nog zichtbaar is van het voormalige kamp. Wij hebben dat in 2020 opgepakt. En in verband met corona komt dat nou pas tot ontwikkeling. En het project is steeds groter geworden. Hier waren jongeren van tussen de 18 en de 23 vervulden hier een zogenaamde dienstplicht van 6 maanden. En die dienstplicht was niet militair,
Want marcheren deden ze met schoppen op de schouder in plaats van geweren. Is er nog veel overgebleven uit die tijd? Nou, er zijn nog verschillende barakken. De funderingen van barakken zijn zichtbaar. Niet de barakken zelf, maar enkel funderingen. Hier hebben oorspronkelijk 19 barakken gestaan. We hebben van 6 of 7 barakken hebben we de fundering blootgelegd. En daar kunnen we de contouren zien van hoe groot de barak is geweest. Daarmee kun je ook meteen zien hoe omvangrijk, hoe groot het kamp was. En we hebben daar een aantal paden vrijgemaakt, zodat we een wandelroute langs kunnen laten gaan. En laten zien hoe het hier destijds geweest is. Welke groepen zijn hier actief mee bezig? Nou, op dit moment is dat het Rauwgeliezer Merselo Heemkunde Stichting. Een nauwe samenwerking met de archeologische werkgroep Venray, de gemeente Venray en het toeristisch platform Venray. Er komt steeds meer informatie vrij en we zijn nog niet op het punt dat we alle informatie gecoördineerd hebben en op een rijtje gezet. Dus ik durf er geen einddatum aan te hangen. De expositie in het museum is verlengd, heb ik begrepen. Komen er ook nog meer rondleidingen zoals deze vandaag? Nou, dat hangt een beetje van de belangstelling af. De expositie is verlengd gewoon omdat daar best wel belangstelling is voor ons kamp. Wij delen informatie uit, we leggen dingen uit, we geven tekst en uitleg. Maar aan de andere kant krijgen we ook veel informatie terug. En dat is natuurlijk heel belangrijk, we zijn bezig met het onderzoek. En hoe meer informatie dat we kunnen krijgen van bezoekers of mensen die er nog wat vanaf weten, des te verder komen we met ons onderzoek. En als daar een rondleiding als deze bij helpt, dan willen we dat graag een keer doen, maar er staat voorlopig nog even niks gepland. Want we zijn heel druk nog met interviews en uitzendingen en het museum en rondleidingen. Dus ons onderzoek is een beetje op een lager pitje komen zitten, maar dat willen we toch weer herstellen. Maar als een rondleiding als vandaag daarbij kan helpen, dan willen we het graag een keer oppakken. Super, bedankt voor de informatie. Graag gedaan. Onder het motto niet droom je leven, maar leef je droom, is het volgende interview met hele enthousiaste mensen. En ik hoop dat dat enthousiasme ook op u overslaat. Waardoor, nou ja, ga maar luisteren. 3 maanden op reis. Ja. Wat beweegt jou? Wat beweegt mij? Om dat te doen wat we gewoon al heel lang en heel graag wilden doen en het gewoon doen. We willen heel graag meewerken aan een vrijwilligersproject tijdens onze reis. Ja, dat sloot gewoon heel mooi aan bij dat wat Ruud heeft opgezet. Dus wij starten onze reis in Peru voor een aantal weken. En daarna gaan we door voor een aantal weken naar Bolivia. En daar zullen we tijdens onze reis contact leggen met onze contactpersoon van het project in Cochabamba in Bolivia. En van daaruit gaan we kijken waar wij letterlijk onze handen uit de mouwen kunnen steken en een positieve bijdrage kunnen leveren aan het project daar. Want normaal gesproken run jij een horecazaak op het mooie Münsterplein, waar mensen werken met een afstand tot de arbeidsmarkt. Ja, klopt. Is dat dan ook in die droom te verwezenlijken van die reis? Is dat dan ook iets wat het project behelst of is het dan heel iets anders wat je gaat doen? Nee, dat staat helemaal los van het werk wat ik hier aan het Münsterplein doe met mijn bijzondere mannen. Ik voel dat ik een groot hart heb en dat wij een groot hart hebben. En dat daar heel veel ruimte is voor een heleboel andere mooie dingen. Dus het project van Ruud sluit daar heel mooi bij aan. Nou, het project is gestart in 1998 en we zijn begonnen met de bouw van een school in een buitenwijk van Cochabamba. Cochabamba is een hele grote stad, maar er heerst in Bolivia enorm veel armoede. En in een van die buitenwijken was er behoefte aan onderwijs, want dat was daar gewoon niet. Nou, ik kan er een hele tijd over praten, maar het komt er kort gezegd op neer dat wij een aantal projecten hebben en wij richten ons op onderwijs, gezondheid en op voeding.
En dat doen we door een school, wat ik net zei. Een eetzaalproject wat we hebben. We hadden een medische post, maar die is inmiddels gesloten omdat er elders in het dorp een andere medische post is opgericht. En we hebben in een dorpje ernaast, en dat is nog een armere wijk eigenlijk, hebben we in 2012 een nieuwe school gebouwd. Wij zorgen in Nederland met onze kleine organisatie voor geld en voor inzameling. Vandaar dat ik het ook fantastisch vind dat Sheila dit gaat doen. Omdat zij inderdaad ook wel bekend is in Roermond. En wij het natuurlijk heel fijn vinden als zoveel mogelijk mensen bij het project betrokken zijn. Wij zorgen dus hier voor het inzamelen van geld en voor doelen. En Anna is degene die het geld daar onder de bevolking verdeelt. Dus het is een heel mooi en een heel kleinschalig project. En ja, er blijft eigenlijk heel weinig geld aan de strijkstok hangen. Hè? Want dat hoor je vaker van grote doelen. Ja. Dat is in ons project niet het geval. Elke euro komt terecht op de plek waar het hoort. Ja. Nou, nu zag je het zo, de kijkers van ML5, die zijn misschien nu ook zo enthousiast, want dat breng je wel over, Ruud, dat ze willen gaan helpen. Ja. Zouden wij daar een soort van actie van kunnen maken? Ja, dat denk ik wel. Ik denk voor iedereen die kijkt, hoop ik dat ze zijn aangegaan op het verhaal van Ruud. En dat ze dat stukje enthousiasme ook voelen. En zou het mooi zijn als we daar met z'n allen de schouders onder kunnen steken. En Ja, want kunnen wij überhaupt jou volgen of kunnen we de stichting volgen? Wat is wijsheid? Want de pandemie zal daar ook als op geen andere plaats ook meer toeslaan, denk ik, dan hier. Ja. Nee, dat is absoluut waar. Kijk, we hadden het net al eventjes over wat is op dit moment het grootste probleem in de wereld. Nou, dat is gewoon toch het coronavirus. Wat we hier in Nederland hebben is toch een goed programma. Hè. Op het moment dat je het niet redt, dan is er overheidssteun. En dat is in Bolivia natuurlijk helemaal niet. Dus op het moment dat er geen inkomen is voor mensen, is er gewoon geen geld. En geen geld is geen eten. Dus dat is schrijnender dan hier. En als je het dan hebt over waar we nu op dit moment mee bezig zijn. We hebben een tweetal scholen. En in de tweede school, in de nog meer buitenwijk van Cochabamba, daar worden lokalen gebouwd. En daar is behoefte aan digitaal onderwijs. Kinderen hebben geen computer thuis, hebben vaak ook gewoon geen elektriciteit thuis. Dus we proberen op de school of op de scholen proberen we digitaal onderwijs te geven. Maar zijn geen computers. Dus er is behoefte aan computers. Dat is in de eerste plaats. Daarnaast is het ook zo dat we de ouders ook van allerlei lessen geven. Want de ouders zijn vaak niet geschoold. Dus we geven ze naailessen, zodat ze ook daarmee geld kunnen verdienen. Dus daar is ook wel behoefte aan. En daarnaast is er nog steeds wel geld nodig om de lokalen te bouwen. Want de school waar we het nu over hebben, daar gaan 500 kinderen van elke dag naar school. Maar die vraag naar onderwijs blijft komen. Dus lokalen zullen er in de toekomst ook gebouwd moeten worden. Ja, we gaan gewoon in actie starten, toch? Ja, geweldig. Ja. Stichting noemen we? Stichting Atti. En we hebben een website, www.atti.nl. En we zijn ook te volgen op Facebook en op Instagram. Nou, en diegenen die jouw droom willen volgen, kan dat ook ergens? Heb je een site? Ja, daar zijn we mee bezig. Dat is via Polar Steps en daar kunnen mensen ons inderdaad op gaan volgen. Dus ja. Nou, het lijkt mij sowieso heel mooi, vooral in deze maanden, december, is natuurlijk bij uitstek de maand dat er iets weggegeven gaat worden. Dat moet je eigenlijk je hele leven doen. Dat goede hart, dat grote hart wat Sheila nu ook gaat geven en een stukje gaat vullen met dat project in Bolivia. En ik roep u allen op om daar enthousiast aan mee te gaan doen. Bedankt en goede reis. Ja, en hou je enthousiasme. Ja, dat gaat helemaal goed komen. Oké, dankjewel. En dit was het Rondje Regio voor deze week. Bedankt voor het kijken, fijn weekend en tot volgende week.